De kritiek van de verschillende politieke partijen richt zich vooral op het optreden van woningcorporatie Havensteden afgelopen maandag. Tijdens de bijeenkomst in de Goede Herderkerk is veel onduidelijkheid geschapen, zo erkent burgemeester Abu Taleb. Want de bedoeling, zoals ik dat ook maandag, zondagavond had gecommuniceerd, mensen blijven op die adressen totdat er alternatieve huisvesting beschikbaar was. Dat ging niet goed. De communicatie met bewoners, dat mensen te horen kregen, gaat u maar op internet kijken, hoort niet bij een crisisaanpak van mensen die in de shock zijn. De directeur van Havensteden heeft eerder deze week al excuses aangeboden. Bij de explosie afgelopen zondag zijn bijna 60 woningen beschadigd geraakt. 12 daarvan zijn het komende half jaar onbewoonbaar. De helft van alle bewoners slaapt nu bij familie of vrienden. Dan zijn er een aantal mensen die zitten in appartementen. Dat zijn gemeubileerde en gestoffeerde appartementen. Een stuk of 10 van die huishoudens die zijn door hun verzekeraar van onderdak voorzien. En helaas ligt er nog 1 persoon in het ziekenhuis. De onrust van eerder deze week lijkt dus voorbij. Maar de SP is ook kritisch op de rol van de gemeente. Ik wil graag dat de wethouder reageert of hij nu vindt dat dit goed verlopen is. Hè, of dat dit anders had moeten gaan. Hoe dan? Zoals altijd bij grote incidenten komt er een uitgebreide evaluatie over de hulpverlening rond de gasexplosie. Het is altijd belangrijk om goed te evalueren, zodat je de volgende keer net even dingen wat beter kan oppakken. In dit geval gaan we dat ook met z'n allen doen en de gemeenteraad wil dat ook heel graag. Dat ondersteun ik.